Dames en heren, jongens en meisjes, welkom. U kijkt naar de dodenherdenking in Groningen op donderdag 4 mei 2011. Traditiegetrouw hoort en ziet u Gruno's Postharmonie uit Groningen. Met de ambtsketen burgemeester Reewinkel en helemaal rechts van hem de gedeputeerde Bouwmans, voormalig burgemeester van Haren. Wethouder De Vries, burgemeester Reewinkel en de commissaris van de Koningin Max van den Berg.